seguido ng di caliente di wega ribe plataforma di extra agora que nós estamos correndo na sala Flamingo caminho pronto lo tem e rueda de prensa relacionada com nossa seleção nacional que está preparando para o partido de Chabierna contra Jamaica. Queda pendiente, outra informação também tem de parte de advogados e seu staff. Die wega que está preparando para Chabierna. Ja, we hebben een goed gevoel erbij. Dat is ook bij de tegenstander, die weet net waar het komt. Dus we gaan met een positief gevoel de wedstrijd. Twee belangrijke wedstrijden, moeilijke wedstrijden. Heb je vaak alleen van je opstelling en je manier van spelen? Weet je wat voor de wedstrijd weet ik? Ja. Het is ook twee scholen. Ja. Hij heeft de coach. Op de team. Het is op zich allemaal goed gedaan. Dus een goede wedstrijd. Hè? Die was gezond hebben. Dus ook de leuk is. We hebben echt goed gekeken naar de selectie. We hebben echt een goede selectie. Dat die jongen van echt uit te maken dat er linkspoot is. Dat de jongen talentvolle spelen. Dus die kan laten ze zien op de training. Van je hoofd ook hoe dat gaat doen. Je hebt gewoon ook met die rol die dat spelen. Dat je daar al een beetje aan de lijn zit. Dat is een goed een discipline staat. Of niet. En daarna is het ook nog een beetje dat de ploeg ook niet speelt. Dus op die positie en dat is ook moeilijk om daarin te komen. De eerste keer Niet van testen. hij is de meeste wedstrijden is ook niks meer. Dan kun je nog een paar. Mag ik doorvragen? Nee. Jij wel. Even met Armando. Ik heb je 2 dagen zien trainen. Hoe voel je je nu in het team en wat is het gevoel dan dus bij de selectie te zijn? Ja, goed gevoel. Ik ben goed opgekomen door de groep, heel erg in de groep.
Ja, alleen maar positieve reacties vanuit de groep, goed gevoel. De trainingen zijn van goed niveau, goede intensiteit. Dus ja, een goede eerste indruk. Bakuna, Leandro, mita, para poder bom condição, depois, mensagem do tempo, que temos uma vacina aqui, e vou dar uma de fato também. E campeonato na Turquia, agora um rol, temos estado físico que está agora, liberando os treinos, traz de uma. E condição que we atualmente. Antwoord maar het Nederlands en aanpakje. Ja, is goed. Ja, ik denk dat ik op dit moment veel wedstrijden speel in Turkije. We spelen 2 keer per week. Ja, daarbij jouw vraag een beetje te beantwoorden, dat je zegt dat ik nu iets fitter uitzie. Ik word iets ouder, je moet ook harder werken, je moet goed aan je lichaam denken. Dus ja, dat is het voor mij. Ik ben heel hard bezig. Ik weet nog in het begin dat de trainer kwam. Toen speelde ik niet zo heel veel. Had hij een beetje opmerkingen op mij dat ik een beetje dik was geworden. Ja. Maar ik ben hard gaan werken, dat is altijd, ja. Zo zit ik in elkaar. Ik heb kwaliteiten, maar ik heb het altijd wel van hard werken. En, ja. Soms moet je terug naar de basis. Dat is voor mij wat ik op dit moment aan het doen ben. Wil je maken misschien een paar minuten aan? Não, legal. Que nível você falou, mirando a Honda, em campeonato britânico, que você falou? Sim, é tão jogando mais duro como o Abo, Lobai, mais meio. De vraag die stelt is zeg maar. Dankjewel. De vraag die stelt is. Ik ben nu begrepen hoe we de Engelse competitie bij had, maar ik ga dat niet reageren. Nee. Ja, hij vraagt. Sorry. Wat gaan we verwachten van de wedstrijd? Jamaica is een van de moeilijkste tegenstanders die wij eigenlijk op dit moment tegen gaan spelen. Wat gaan we verwachten van de wedstrijd? Ik denk dat het een hele open wedstrijd wordt. We hebben 3 keer volgens mij tegen Jamaica gespeeld. We hebben een goede wedstrijd gespeeld. We hebben ze altijd waren van goede partij. Ja, ik weet niet, ik denk dat dit toch een andere wedstrijd wordt worden. Er komen andere dingen bij spelen. Het is een WK-kwalificatiewedstrijd. We hebben altijd in de Gold Cup tegen gespeeld. Soms een paar kwalificatiewedstrijden, maar geen WK-kwalificatie. Dus er komen ook zenuwen bij spelen. En het is nu ook goed. Het is voor beide partijen wordt het. Ik kan niet wachten om heel eerlijk te zijn. Ik kan niet wachten. Ik denk bij mij leeft het heel erg. Nu ook met Armando erbij, met de Sontjes die erbij zijn gekomen, denk ik dat ons team toch veel sterker is dan de voorgaande wedstrijd die wij tegen Jamaica hebben gespeeld. En voor ook iets op de Engelse stijl, hè? De Engelse competitie. Daaronder? Ja. Nou. Ik hoop wel dat je Nederland er niet meer. Ja. Dat argument nog goed spreken. Leandro, wat mentionaar een paar keer over de zenuwen. Ja. En we hebben in het verleden ook wel gezien, wanneer het echt erop aankomt tegen een hele zware of een stuk zwaardere tegenstander dan de kleinere eilanden, pakken we wel eens een onnodige gele kaart. Doen we soms een beetje gekke dingen. Nu wordt het weer zo'n wedstrijd. Hoe hebben jullie geleerd van wat er geweest is? En hoe gaan jullie ervoor zorgen dat jullie die zenuwen de baas zullen zijn? Ik denk dat we veel geleerd hebben. We zijn veel verder. We hebben ook een hele ervaren trainer erbij. Die ons daar ook bij kan helpen. Die kan zorgen dat wij niet te zenuwachtig zijn voor de wedstrijd. Maar ik denk dat bij elke speler is dat ook een beetje anders. Voor mezelf te spreken denk ik dat ik wel voor grotere wedstrijden heb gestaan. En dat ik wel weet waar het op aankomt als je zulke wedstrijden moet spelen. Dus ik zou proberen mijn ervaring op te brengen naar de jongens van het moet gebeuren, maar we spelen allemaal op hoog niveau, we kunnen allemaal voetballen. Het is je werk. Jullie gaan elke dag naar jullie werk toe, jullie gaan niet met zin naar jullie werk toe. Dit is wat wij moeten doen, hier hebben wij voor gekozen. Dus we moeten gewoon als mannen moeten we daar gaan staan. Naar ons werk komen niet 10.000 mensen kijken dan. Dus daar klein verschil. En daar ben buiten dat. Ja, precies. En kijk, er komt nog wat bij.
De hoop van de natie ligt nu in jullie handen en voeten. Hoe heb je die druk bij de nieuwe jongens zoals Armando en Sontje Hansen gelegd? Mag je ook een dik deze vraag? Dat kan ook, natuurlijk. Ja, als je dat wilt aanvullen. Dit zijn jongens die allemaal ook op niveau hebben gespeeld. We moeten het allemaal weer niet groter maken dan het is natuurlijk. We hebben gewoon een uitstekend elftal. Dat hebben ze in 1,5 jaar ook bewezen. En nu hebben we nog een paar goede spelers erbij gekregen. Dus de selectie wordt voor ons ook steeds sterker. Maar we moeten nu niet als een onderdruk daar tegen die wedstrijd. Het was een zware tegenstander, maar ook voor. Dus dat was eigenlijk mijn volgende. Als je hij voor de uitslag tekenen, weer één, maar daadwerkelijk was het niet meer één. nee, zeker niet. Helemaal eens. Defensief speelde het toen wel zwak. Ja. Maar we iedere tegenhaven was het ook, maar dat tekent niet 0 voor. Ja, dus het is een momentumwedstrijd. Ja. En wij hebben nu de momentum. Dus dat ik denk dat beide ploegen op die momenten wachten. Ik heb nog een vraag voor Armando. Ja, Het is altijd zo dat als spelers nieuw erbij komen, ofwel een lied moeten zingen of een dansje moeten doen. Wat was jouw opdracht? En hoe heb je dat niet? Komt vanmiddag. Ik heb de opdracht nog niet voltooid. Dus, Je weet wat je moet doen? ik heb het gehoord van de jongens. Dat hoort erbij, het is traditie. Dus, ik zie wel hoe het loopt, maar het is nog niet voltooid. Het is nog niet voltooid, dus we gaan hier nog over horen. Oké. De vraag is voor Leandro. Leandro, 2000 nós estamos de mesmo momento aqui contra a Jamaica. 2017, nós vira campeão de Caribe contra a Jamaica, nós estava de underdog. 2019, Gold Cup, nós estava de underdog. Aba do passe de gol, esse Gary para nós empatar para nós by quarto final. A aqui, 6 anos depois, a Trobe, Leandro Bacuna tem. Kiko abo por tuna turnos uma dona como mensagem. A pessoa abo estava de ora nós estava de underdog, nós está sincero também, nós está de equipe que nós tem ao. Kiko abo de uma mensagem, nós abo logra o outro grupo na para chegar a aqui para nós sacar resultado de viagem. Ja, doe het Nederlands eerst. Kan was op deze stuk vanmorgen voor de vraag was dat ik zeg maar, de afgelopen 2 keer bij was geweest, dat we in de Caribbean Cup gewonnen hadden tegen Jamaica en in de Gold Cup gekwalificeerd waren voor de kwartfinale. Wat mijn berichtje kan zijn naar de jongens of iedereen van wat we kunnen doen om de wedstrijd te doen. Die coração, meu coração é vai. Je hebt een taal nodig. Ja, is goed. Eigenlijk lo que conozco doen dat para mim é fácil. Presidente também sabe o que é o veio lá para um lugar com coração. Se você toma com coração com a arma para o país, o que quer nós por outro curso. Assim não para sempre de me bala com meu coração por diante. Me ligar tu ele me ligar para mim é ter que expor não é importante para mim. Lo que me pensa da lo que quase esse me dá de governo foi história para nós por bago efetuaria sorry. Wordt een politici na voetbal denk ik, wordt een politici. wacht even, maar eerst even antwoord vertalen dat ook de Nederlandse collega's. Weet je nog? Jawel. Dan doe je dit voor je. Nee. Wat ik zei was dat ik wat voor mij heel belangrijk is dat ik speel met mijn hart. Mijn hart is eerst en als je met je hart wil uitkomen voor het eiland,
Dat ja, maakt niet uit wie je dan tegenkomt, of het Jamaica is of we hebben ook tegen Argentinië gespeeld of wat dan ook, maar dat we altijd voorop in de strijd gaan. We willen altijd de wedstrijd winnen. En ja, voor mij is het heel simpel, het maakt niet uit welke tegenstander is. Als je hart daar maar is en je ziel, dan kan je van iedereen winnen. Dirk, je hebt uiteindelijk twee linksbenige verdedigers, zou ik zeggen. Weer dezelfde vraag. En een collega heeft ook een vraag. Ben je even met het idee aan het spelen om met 5 of 4 verdedigingen te spelen? Nee. Dat is een goede vraag. Ja. Wij weten in principe. Ik heb de vraag of je het gaat doen. Ik ben een voorstander van 3-4-3, hè? Dat vind ik ook. Maar wij hebben onze beste wedstrijden gesloten met een 4-4-3, waar het concept heel duidelijk is. We moeten rekening houden met de speelwijze van Jamaica, hun kracht. Nou, als we dat goed weten op te vangen, en wij gaan altijd scoren, daar ben ik echt van overtuigd. Dat zit in het elftal. Die drang om te scoren die zit in die spelers. Dus dat gebeurt ook vrijdag. Maar we moeten zorgen dat de tegenstander heel weinig mogelijkheden krijgt. Nou, en daar is de tactiek op gebaseerd. Dan heb je ook de drang van Mazur om even naar voren te gaan. Naar voren? Ja. Nou, die hebben we daar niet nodig. We hebben genoeg aanvallende middenvelders en we hebben 3 aanvallers. Dus het moet wel goed verdeeld zijn. Heb je antwoord? Ja, wij gaan het. Goedemorgen heren. Meneer Advocaat, ik heb een vraag aan u. De Europese competitie is er nu, de competities is er nu een bepaalde verre inworpen in de 16 gegooid. Nou zag ik dat ook nog tegen Jamaica, waar ze een paar keer ook gevaarlijk uit werden. Proberen jullie daar ook op te trainen? Ik had het net ook over momenten. Is dat zo een moment waar je gevaarlijk uit kan worden? Nou, een van hun krachten en wapens is wel de standaard situaties. Ze hebben een hele ver ingegooid en die jongen die dat bij ons had, die is geschorst. Dus we moeten het op een andere manier oplossen. We moeten in ieder geval defensief zorgen dat we goed staan allemaal. Dat ze daar niet uit kunnen scoren. En dat is mede bepalend, want ook tegen Trinidad hebben ze ook zo gescoord. En een paar mogelijkheden gecreëerd. Dus we moeten in de strafschopgebied defensief ook zeer scherp moeten staan. Ja, dus we verdedigend goed moeten staan. En dan ook naar andere pijnpunten kunnen kijken bij Jamaica. Dat is bijvoorbeeld het hoge druk zetten, wat Trinidad ook heel goed deed. Alleen helaas een paar keer buiten spel stond. Trainen jullie daar dan op? Dat is echt het hoge druk zetten waar jullie... Ja, nou moet ik niet zeggen wat ik niet wil zeggen, dus ik zeg het ook niet. Nee, dat heeft met de tactiek te maken wat we gaan doen. Meestal spelen we sowieso ons eigen systeem, want daar ben je het sterkst in. Maar je moet ook rekening houden met de kwaliteit van de tegenstander. En we willen niet in de val lopen, zoals Trinidad. Ja. En dan, je weet al van 9 à 10 spelers of zij gaan spelen. Wie? Je weet van 9 à 10 spelers of zij gaan spelen. Zitten Hansen en Obispo erbij? Dat horen ze dan vrijdag. Dat is toch te proberen. Dat is te proberen. Dankjewel. Hallo, dit een vraag wat betreft Jamaica, ons tegenstander. Ze begrijpen ons niet, dus je kunt het makkelijk beantwoorden. We zijn tactisch en technisch beter dan Jamaica. Fysiek zijn ze heel sterk. Hoe kunnen we dan een zwakke gedeelte van het spel dan naar voren brengen om dan de overwinning te boeken? Ja, ik begrijp de vraag wel, maar daar ga ik niks op zeggen. Want dan gaan we gelijk aangeven hoe wij gaan staan en wat we doen. Ja, dat moet een verrassing voor hun zijn. We moeten ze niet in hun sterking laten komen. Dat is belangrijk. Duidelijk. Nog meer vragen? Ja, even Gilbert. Ja. Had je al een vraag? Ja. Gilbert, wat ik in aanzien daar uiteindelijk is het de RFK gelukt om nu iedereen te krijgen uiteindelijk. En we zien ook naast jou zitten, heeft ook heel lang gewacht eigenlijk. Hij heeft zelfs een broertje meegebracht. Wat zegt deze moment?
is teamwork. We hebben als bestuur heel hard gewerkt sinds ons aantreden om, wat ik in het begin zei, de randvoorwaarden en de organisatie neer te zetten zodat het elftal kan presteren. We moeten niet vergeten, we komen van een periode waar er heel veel issues was bij FFK, met het bestuur van FFK. En dat reflecteert allemaal zeg maar, op nationale elftal. In het papiermento hebben we gezegd, Piscata Oetgeneschap is, de vis begint te rotten bij het hoofd. Dus je moet zorgen dat het hoofd gewoon gezond en rustig is, bestuurlijk in elkaar zit en dat straalt rust en stilte naar de organisatie, maar ook naar het elftal. Dat de financiën op orde zijn, afspraken die gemaakt worden met de staf, met de jongens, nagekomen worden. Dus schulden, ik heb een grote moeite met schulden, dat afspraken gemaakt worden niet worden nagekomen. Iedereen die hier zit nu, die wordt gewoon op tijd betaald. En dat zorgt voor rust, dat zorgt voor vertrouwen, zodat de bondscoaches en staf kunnen focussen op wat ze moeten doen, en dat is voetballen. En niet over de logistiek, over de reizen, over de centjes en noem maar op. Dus wij doen ons best als bestuur om alle randvoorwaarden van de organisatie zo goed mogelijk in place te hebben, zodat zij optimaal kunnen presteren. En het doet ons goed om te zien dat Curaçao op dit moment is aangekomen, dat wij voor aanstaande vrijdag voor een grote wedstrijd staan. Jamaica, dinsdag ook tegen Trinidad en Tobago. We zijn trouwens het enige land in deze wedstrijd achter elkaar spelen. Alle anderen spelen uit en thuis. En we spelen op 10-10, nationale dag van Curaçao, spelen we tegen onze sterke tegenstander. Voor mij is dat geen toeval. Degene die mij kennen weet dat ik een beetje sterk ben, maar we gaan vrijdag op ons best. Ja, mag je ook een vraag stellen? Nee? Ja. Dat u maar zo naar de persconferentie. Goed. Een beetje van afgelopen. U kunt straks ook privé 1 of 1 vragen stellen aan de dames en heren hier. Maar dan zeker ook Jamaica hier op de tuinlaat van de coachingfront. Dan kunnen we nu afsluiten. Alvast bedankt. Yes. Ja. Kom maar jongen. Ik heb een vraag over de belangstelling van de Nederlandse pers. Ja, wie is het? Nee. Bij persconferentie voor vragen kijken. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e o saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrado em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e o saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrado em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe.